Welkom bij deze technische handleiding over de Thermomix TM31. Wij zijn Kelatos Informatica, specialisten in technische reparaties. Wij halen je apparaat thuis op, voeren een gratis diagnose uit en sturen je een offerte voor de reparatie. Geen telefoontjes, geen verplaatsingen. We zijn gevestigd aan Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Handig, transparant en professioneel. Link in de beschrijving. Als je Thermomix TM31 rare geluiden maakt, kan het een teken zijn dat de messen versleten of beschadigd zijn. Dit kan leiden tot een verminderde prestaties van het apparaat en uiteindelijk zelfs tot verdere schade als je het niet op tijd laat repareren. Het is belangrijk om dit probleem serieus te nemen en snel te handelen. Voor deze reparatie heb je een paar basisgereedschappen nodig: een schroevendraaier, een nieuw mes, een doek om je werkgebied schoon te houden en eventueel een tang om de messen los te maken. Laten we nu beginnen met de stap-voor-stap reparatie. Begin met het uitschakelen van je Thermomix en zorg ervoor dat het apparaat is losgekoppeld van de stroom. Dit is cruciaal voor je veiligheid. Draai vervolgens de schroeven onderaan het apparaat los met de schroevendraaier. Zorg ervoor dat je deze op een veilige plek legt, zodat je ze niet verliest. Wanneer je de onderkant hebt verwijderd, zie je het motorcompartiment. Het probleemcomponent is vaak de motor die de messen aandrijft. Kijk goed en lokaliseer het. Om de messen te verwijderen, moet je voorzichtig de bevestigingsschroef losdraaien. Gebruik hiervoor de juiste kracht om te voorkomen dat je de schroef of het onderdeel beschadigt. Als je merkt dat het te ingewikkeld wordt, onthoud dan dat wij bij Kelatos je apparaat thuis ophalen en het gerepareerd terugsturen. Nadat de messen zijn verwijderd, kun je de nieuwe messen installeren. Plaats ze stevig op een plaats en draai de bevestigingsschroef weer vast. Zorg ervoor dat alles goed vastzit, zodat je apparaat weer veilig kan werken. Nu is het tijd om het apparaat weer in elkaar te zetten. Plaats de onderkant terug en draai de schroeven stevig aan. Vergeet niet om alles goed te controleren voordat je het apparaat weer inschakelt. Controleer of er geen losse onderdelen zijn en of alles correct is gemonteerd. Tot slot, om te voorkomen dat dit probleem zich in de toekomst herhaalt, zorg ervoor dat je je Thermomix regelmatig schoonmaakt en onderhoudt. Gebruik de machine zoals voorgeschreven in de handleiding en vermijd overbelasting van het apparaat. Als je het risico niet wilt nemen om je apparaat te beschadigen, bij Kelatos halen wij het op, repareren het en leveren het thuis af in heel Nederland. Link in de beschrijving.